Ja, wat ik ook echt heel erg bijzonder vind, is wel hoe we dat koppelproces door zijn gegaan. Dus misschien een stapje terug. De allereerste campagne die we deden. Hou maar op. Wat een grote uitdaging. Ja, want wat maakt het soms lastig? Kun je dat uitleggen voor mensen die helemaal nog niet met ons zouden werken? Wat is de grootste uitdaging van reseller marketing, zeg maar? Want jullie zijn alle hobbels al wel een beetje over. Mm-hmm. De grootste uitdaging om uiteindelijk deel te nemen bij Ambrosia is natuurlijk dat die koppeling bij Facebook en Instagram gelegd moet worden. Ja, zodat jullie zeg maar uit hun naam kunnen publiceren op Facebook en Instagram. Precies. Ja. En als er ooit Pietje heeft gewerkt en die was altijd eigenaar van, van het Facebook profiel, maar is uiteindelijk 10 jaar geleden weggegaan. Ja. Kom er dan maar weer eens achter om hem te bereiken allereerst. Maar ook natuurlijk om weer de goede toegang dan tot de mensen die hier wel werken te geven. Dus dat is wel een enorme uitdaging toentertijd. Ja. Maar we zien momenteel dat 80-90% wel gekoppeld absoluut. Wordt. Dus dat is heel positief. Ja, absoluut. Geweldig. En dat is ook wel echt een samenspel geweest met sales, zeg maar. En een Suzanne, zeg maar, bij ons, die gewoon als een rechercheur heeft gezocht van wie zit hierachter. Ja. En nu heb je daar profijt van, want die partners zijn allemaal gekoppeld. Ja. Maar ik denk dat het misschien in het begin ook een soort van angst was. Vanuit de optieken van, nu ga ik wel mijn pagina een soort van weggeven. Terwijl dat natuurlijk helemaal niet het geval is. Nee. Ja. Maar dat daar misschien ook een bepaalde terughoudendheid in was. En dat wij nu kunnen zien van, kijk, deze groep heeft het gedaan. En kijk eens wat het voor die groep partners heeft betekend. Dat maakt het voor hen ook gemakkelijker om in te stappen, omdat we nu resultaten kunnen krijgen. Dat was gewoon in het begin heb je daarmee te maken. En voordat ze natuurlijk ook koppelen, krijgen ze altijd nog bij een nieuwe campagne te zien van hier wil ik wel aan deelnemen, hier bijvoorbeeld niet. Ja, dus stel iemand heeft helemaal zijn eigen huisstijl, kunnen ze natuurlijk altijd voor organische content er bijvoorbeeld voor kiezen om niet mee te doen. Maar wel natuurlijk het stukje advertenties, waar uiteindelijk natuurlijk ook geld mee gemoeid is. Dus het zou zonde zijn als je daar niet aan deel zou nemen. Ja. En krijg je daar ook feedback op dat ze dat fijn vinden om die controle te houden, de partners? Zeker wel, ja. Dus we hebben echt best wel wat partners die bijvoorbeeld liever niet gebruik maken van organische content. Ja. Ook prima, als ze hun eigen huisstijl hebben natuurlijk. Precies. Dus dat is ook feedback wat we goed krijgen van, dat is heel fijn. Dat we enerzijds wel met advertenties mee mogen doen, maar niet met organische content. Ja. Mag natuurlijk wel. Ja, je mag zelf kiezen. Ja, blijf ook hun pagina's, hun social media. Ja. Zij moeten achter de boodschap staan en die ruimte hebben ze. Ja. Tof dat het ook wordt gewaardeerd. Weet je, dat is onze visie natuurlijk geweest. Dat het belangrijk is dat het persoonlijk is en dat mensen zelf recht houden. Maar het is fijn om te horen dat dat ook echt werkt. Ja, en jullie werken nu denk ik 3 jaar met ons zo'n beetje. Hoe is het om met ons samen te werken? Elke dag weer een feestje, denk ik. Hè? Als jullie ook al blij worden van mijn mails en telefoontjes. Maar... Meestal wel. Nee, we werken heel veel samen. En de zaken worden heel snel opgepakt. Dus dat werkt gewoon heel fijn ook voor ons. Omdat je gewoon weet van, bij Ambrosia is het gewoon betrouwbaar. Ja. Daar kunnen we van op aan en samenwerken. Ja. Dus wij kunnen eigenlijk onszelf ook wel echt partners noemen. Ja, absoluut. Ja, helemaal. Ja. Ik denk ook heel erg dat meedenkende stuk. Ik bedoel... Ja, Sander is digital marketeer. Ik heb het wel eens gehad in mijn opleiding, maar ben natuurlijk geen expert op dat gebied. Ja, dan is het fijn dat we echt gewoon samen tot iets kunnen komen. Het is niet zo van, geef je wensen maar door en dan gaan we iets mee doen. Nee, we gaan echt met elkaar in gesprek om te kijken wat werkt het best voor deze doelgroep. Hoe gaan we het aanvliegen, hoe moet het eruit zien, et cetera. Ja. Echt dat samenwerkende element daar weer in is echt ontzettend prettig. Ja, partnership. Ja, dat is het ook echt. Ja, precies. Ja. En je zou ook voor een partnership met een andere agency kunnen kiezen. Zeg maar een gewoon bedrijf, een marketingbureau dat het zou doen. En toch kies je voor Ambrosia. Buiten dat we goed bereikbaar zijn en zo. Is er nog een reden dat je juist voor Ambrosia kiest? Is het de manier waarop we dingen hebben geautomatiseerd of zo? Of dat het op grote schaal kan? Of, het stukje inderdaad dat het grootschalig kan. Echt voor bijvoorbeeld meer dan 200 partners is voor ons natuurlijk heel aantrekkelijk. Ja. Omdat we onze campagnes daar ook op maken. Ja, meertalig natuurlijk ook. Jullie zitten met 2-3 talen altijd. Ja. Dus dat zijn allemaal voordelen... die wij bij andere agencies nog niet hebben ontdekt. Dus we blijven voor nu lekker met jullie samenwerken ook. Nou, heel fijn. Ja. Dat is goed om te horen. Ja, jullie hebben ook gewoon veel expertise in huis. Als wij inderdaad aangeven van... we zouden eens willen kijken of Snapchat iets voor ons is... dan hoeven wij daar verder ons helemaal niet in te verdiepen. Jullie gaan dat doen en jullie gaan bekijken of het werkt voor ons. Ja. En we gaan aan de slag. Ja. Dat is echt een stukje ontzorgen inderdaad. Want...
al gaan we nu inzoomen op onze partners. Ja. Die zijn zo erg druk met andere zaken natuurlijk. Ja. En die zijn gewoon veel minder bezig met hun social media kanalen. Dus daarin willen wij ook een stukje support bieden. Ja. In samenwerking natuurlijk dan met Ambrosa. Ja. Nou, wij vinden het ook heel fijn samenwerken. Dus dat doen we heel graag.